In de loop van de dag klaarden het in grote delen van Nederland op. Maar die opklaringen zijn de reden dat het vannacht behoorlijk koud gaat worden. Het is echt een winterwonderland in heel Nederland, zo'n beetje. Er ligt nog aardig wat sneeuw. Die sneeuw is ook voorlopig niet weg. En vandaag kregen we blauwe luchten. De zon scheen uitbundig op in grote delen van het land. En die opklaringen staan dus gerand voor een koude nacht. Trekt ten zuiden van ons een gebied met bewolking en neerslag, winterse neerslag vaak, naar Duitsland. Krijgen we een beetje bewolking van mee vannacht. Maar morgen is het opnieuw grotendeels opgeklaard. En dan na een koude nacht loopt de temperatuur in de middag wel flink op. Maar het blijft waarschijnlijk overal net vriezen. De winter is dus voorlopig in het land. Vanavond bij die opklaringen en een wat afnemende wind uit noordoostelijk richting, snel dalende temperaturen. In het noorden de meeste wind. En daar waait die wind nog deels over eh, nou ja, al voorzichtig beginnend bevriezend waddenzeewater. Maar toch. Temperaturen liggen daar wat minder laag. En komende nacht, ja, dan gaat het in het binnenland op diverse plaatsen streng vriezen. Afgelopen nacht daalde de temperatuur al lokaal tot min 16 graden. Misschien dat we ook komende nacht daar wel op een aantal plaatsen weer in de buurt van komen. Verder dus die wind uit oost- of noordoostelijke richting en een enkele mistbank. Morgen een afwisseling van wolkenvelden en zonnige perioden. Het ziet er wat dat betreft weer prima uit. Temperatuur bij weinig wind. Loopt in de middag op tot net even onder het vriespunt. Dus ook weer een ijsdag wat er ons staat te wachten. Op en top winterweer. We kunnen nog prima genieten van die sneeuw die er op veel plaatsen ligt. En de komende dagen blijft het zonnig, maar koud. De nachten leveren af en toe strenge, misschien wel zeer strenge vorst op. In het weekend lijkt de kouder wat uit te gaan. Misschien dat we volgende week uiteindelijk zachter weer gaan krijgen. Daar komen we morgen uitgebreid op terug. Fijne avond verder.